Nou, hier in Helmond West gaat de provincie de gemeente helpen en de woningcorporatie helpen om deze wijk weer veel leefbaarder te gaan maken. Het is een wijk die behoorlijk verouderd is en waar veel nieuwe speelvoorzieningen moeten komen, waarbij de huizen ook behoorlijk opgeknapt moeten worden. Beter geïsoleerd, duurzame energie, duurzame bouwmaterialen. En we willen echt laten zien in deze wijk dat je niet alleen in een nieuwbouwwijk heel zuinig kunt bouwen, maar ook in de bestaande wijk die je gaat renoveren. Ja, ik denk dat als je naar deze wijk gaat kijken, als je straks gerenoveerd is, dat je de innovatie, de vernieuwing, de duurzame materialen, vooral in de woningen ook gaat zien en aan de buitenkant van de woning. Want de woningen zelf voor een groot deel blijven staan. Dat is ook de lol natuurlijk van het renoveren. Je wilt het karakter van de wijk, zeker van deze wijk in Helmond West, wil je bewaren. Maar je wilt toch laten zien dat je in die woningen zoveel energie zuiniger kunt maken. Zodat mensen met veel minder geld aan stookkosten toch deze leuke woningen goed kunnen gaan verwarmen. Want dat zal de uitdaging zijn in deze wijk. Vooral het karakter proberen te behouden, maar wel veel moderner van binnen maken. Groen en water wordt heel belangrijk in deze wijk. We lopen hier langs de Goorloop, die essentieel zal zijn in de aanpassing van de wijk in de komende jaren. We gaan proberen het water en het groen weer een hele mooie functie te geven in de wijk. Zodat juist voor jongeren en oudere mensen in deze wijk weer veel leuker gaat worden, veel gezelliger gaat worden. Dat speelvoorzieningen hier kunnen komen, dat je lekker kunt wandelen. Dat je eigenlijk voelt dat je in Helmond West ook heel dicht bij de natuur zit. Ik heb wel iets met de wijk. Ik heb afgelopen zomer hier met wethouder Houthoofd doorheen gelopen. Wat me vooral opviel was het karakter van de wijk. Ik vond hele leuke huizen die ertussen stonden. Maar we hebben wel met elkaar gezegd, we moeten proberen dat ze van binnen ook weer helemaal optimaal gaan worden. En dat ze ook weer groener gaan worden. Dat er meer speelvoorzieningen komen. Dat parkeerplaatsen beter geregeld worden. En dat is een enorme uitdaging in deze wijk. Dus ik vind het heel spannend om ook persoonlijk betrokken te raken bij de renovatie hier in Helmond West.